Ik wil u vooral van harte welkom heten, maar vooral ook met name de twee eregasten van vandaag. Dat zijn Kiki Jongebloed de Fluiter en Truus de Fluiter. En zij zijn twee van de drie zussen en hoofdpersonen uit het boek. En met name zij van harte welkom. En we zullen u ook straks heel graag nog even hier op het podium vragen. En dan kan Paulina aan u het eerste exemplaar aanbieden. Surabaya, de titel van het boek, verwijst eigenlijk naar een heel belangrijk scharnierpunt, zou je kunnen zeggen, in het leven van mijn oud-tante Beb, haar man Henk en hun drie dochters, Beppie, Kiki en Truusje. Dat scharnierpunt in hun leven dat speelde zich af op 28 oktober 1945. Het was op dat moment enorm gevaarlijk op Java, want de Japanse bezetting was eigenlijk, nou allerlei mensen die hier zitten weten dat, was eigenlijk naadloos overgegaan in een onafhankelijkheidsstrijd, een revolutionaire periode in Indië, wat Indonesië ging worden. En Surabaya was eigenlijk de gevaarlijkste plek zo'n beetje op Java op dat moment, omdat er juist in die stad enorm veel wapens waren en nou, dat was een hele dramatische situatie. En ja, dat scharnierpunt, daar gaat uiteindelijk het boek over. Maar het boek gaat natuurlijk ook over de lijnen in het leven die daar naar die plek hebben geleid. En ook de lijnen die daar weer vandaan hebben geleid. Die uiteindelijk ons allemaal hebben gebracht naar dit moment waarop we met elkaar nou ja, naar dit boek kunnen kijken. Dat dat hele lange verhaal vertelt. Ja, we zien ook dat foto's. Ja, hier zijn dat foto's uit het familiearchief. Ja. En hoe was het voor jou om dat te lezen, zo'n dagboek en die brieven toch van familie? Hoe was dat voor je? Ja, dat gaat toch in twee lagen wel. Je moet natuurlijk ook gewoon kijken naar de vakmatige kanten ervan. Maar ik heb ook gemerkt dat omdat het om familie gaat, ja, dat ook toch wel aangrijpend is. Ik vond het heel aangrijpend om het materiaal te lezen. En ik vond het ook heel aangrijpend om uiteindelijk stem te geven aan dat hele verhaal. En dat was toch anders dan met vorige boeken. Die gingen over mensen ja, die ik of bedacht had of half bedacht had. Of wel iemand die echt bestaan heeft, maar die ik niet zelf gekend heb. Het was toch anders, merkte ik. Wat heeft u het meest getroffen of ontroerd bij het lezen van het boek, zoals het er uiteindelijk was? Ja, wat mij het meest getroffen heeft, dat we ook echt alles op een rijtje hebben gezet. Hè? Wanneer dat gebeurde, waar we toen heen gebracht werden, die ons toen heeft verzorgd, hoe zijn we naar Holland gekomen, op de boot met Kit en Anneke Goudstraat, die hier nou ook zijn. Ja, en de onderzoekers, alles bij elkaar gekomen. En mami was natuurlijk de persoon die ons beschermd heeft, waardoor wij leven eigenlijk. Ja, ja, echt als een heldin, hè? Ja. En dat je zo iemand vergeet eigenlijk, als je bent dan met je eigen dingen bezig. Maar dan toch, ja. Dat wil je zelf doen. En nou, daarom is het nu zo fijn, na zoektochten van ons beiden, om ook van anderen te horen. Hoe mijn moeder was, hoe wij waren en dat je een plek krijgt en ook een verhaal krijgt. En dat het voor mij duidelijk is wat er gebeurd is. Zo is het goed voor mij. Ja, ik vind het ongelooflijk. Ik ben er ontzettend blij mee. Als je het boek leest en denk je, ja, van zo was het.